Ja, je bent je met al je kameraden. Wat is de gemiddelde leeftijd hier? Ja, rond de 16. En zij dus krijgt inderdaad, het is voor de eerste keer. Van waar ga je hem dit kabitje precies leerd? We hadden eigenlijk geleerd van zijn heid. Nou, hij meer en dan had hij het meer aan onze al je uitlijn, zodat we het ook al je wisten. Zodat we normaal kunnen omgaan en zo. Dus ja, dat is... Dat er geen gewonden komen of zo. Ja. Dat wel. Want ga je met bepaalde veiligheidsmaatregelen na? Nou, de oorlog. klep. En moffen. Mofjes. Werkmoffen en we gaan werk schoon. Dat is altijd handig. Als er op bus gaan staan of zulke soort dingen. Ja. En tot hoe lang ben je je jood ontknallen? Van 6 tot 4 ongeveer geven. Ja, zoiets. Bijna de hele dag dus. Ja, klopt. En dan jong gaan we nog even met oorvuur nog even op paard. Ja, een feesttent in de bar hier. Ja. Dat is altijd wel leuk. Verrassend dichtbij. RTV